hier ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Ik haat Smurfen! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! La. Nee, nee, boer. Je moet je plantjes in alfabetische volgorde zetten. Artisjokken eerst, dan asperges, dan broccoli. Zo moet je geen ramen wassen. Er zit niet genoeg zeep in. Je zeem is niet zacht genoeg. Als ik je een tip mag geven... Ik haat tips. Grote smurf, grote smurf. Bedankt, grote smurf. Ik wilde alleen maar iedereen met hun werk helpen. Maar zelf doe je er niks aan, zie ik. Je weet toch, Brady, dat het jouw beurt is om de tanks van de brandweer te vullen? Oh ja, grote smurf. Ik ben toch zo blij mijn steentje bij te dragen aan het dorpsgebeuren. Want u zegt altijd... En wat ik je nu zeg, Brilly, is... Ga de watertanks vullen. Zorg dat het touw goed vastgesmurfd zit, knutsel. Alles zit goed, Brilly. Oh. Blijf maar liever weg. Dat touw is nu wel in orde, knutsel. Niemand kan tegenwoordig meer een goede buur waarderen. Zo, wat moest ik ook alweer doen van grote smurf? Was het, nee. Sluit de luiken. Breng het graan aan de schuur. Schiet op. Ik geloof dat het wat opklaart. Oh, wat bof dat de bliksem nergens is ingeslagen. Mijn huis, mijn huis. Brand, brand. Op de smurf brandt weer. Brilly, wat heb ik je gevraagd? Ik wist dat ik iets was vergeten. Vooruit, vorm een emmer, hé. Wat moet ik nou toch doen? Geen zorgen, Brilly. We helpen allemaal je huis weer op te bouwen. Of smurfen een nieuw huis. Dat is leuk. Als je nou toch bezig bent, kan je dan niet een groter raam maken voor meer licht en... Oh ja, ook een extra achterkamer en... En schiet het al op, Brilly? Dat denk ik wel, grote smurf. Maar waar moet ik slapen zolang mijn huis nog niet klaar is? Dus je snapt dat Brilly een plek nodig heeft om te slapen. Biedt iemand zich aan? Logeer bij mij, Bril. Jee, bedankt, knutsel. Welkom, denk ik. Kijk, dit is mijn nieuwste uitvinding. Een korenplukmachine voor boer. Oh, laat hem eens werken, knutsel. Dat zie je later. Ik ga nou terug om aan je huis te werken, maar wat je ook doet, kom niet aan de korenplukker. Niet slecht gedaan, maar een kleine verbetering is nooit weg. Ik zal dat wiel wel eens even wat vaster smurfen. Mijn korenplukker! Bril, smurf! Er zaten zeker nog wat kevertjes in, knutsel. Dat noem ik nou stank voor dank. Natuurlijk kun je bij mij logeren, Bril. Hoe vind je mijn nieuwe portret? Schilder heeft het speciaal voor mij gemaakt. Hij heeft mijn snoetje aardig getroffen, vind je niet?
Ik moet kleuren gaan mengen voor je huis. En raak niet aan. Laat alles met rust, oké? Het heeft wat meer nodig. Ah, ik weet het. Een laatste streek. Prachtig! Ik kan net zo goed nog wat meer verbeteren als ik toch bezig ben. Ah, la, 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 la. Oh, ik kan nauwelijks wachten om voor mijn lievelingsspiegel te zitten in mijn lievelingsstoel en te staren naar mijn lievelingsportret. Oh nee, mijn beeldschone huis. Hoe vind je het, Hippe? Oh nee, nee, nee. Oh, die moet er helemaal niet staan. Maar de kamer ziet er wat aardiger uit nou. Sommigen weten goede smaak gewoon niet te waarderen. Je hebt een smurf bij je taart verknoeid, Bril. Er mankeert nog wat zout. Camembert, mijn schilderij verprutste. Dat is niet grappig, Bril. Ik haat nu eenmaal muziek. Oh, grote smurf, wat moet ik toch doen? Ik mag bij geen enkele smurf logeren. Dat klopt. We lusten hem niet. Je bent een onmogelijke gast, Bril. Wel, Brilly, nu je nergens kan logeren, kom dan maar bij mij. Grote smurf, ik wist dat ik op u kon rekenen. Hoe moet ik slapen met al die herrie? Hoogst interessant, maar wat zou grote smurf van plan zijn? Oh, juist, natuurlijk. Oh, oh. Brilly, zo is het wel genoeg geweest, hè? Oh. Brilly, ik vind dat het tijd wordt dat we eens een diep en ernstig gesprek van smurf tot smurf hebben. Volgens mij zijn de andere smurfen te gevoelig, grote smurf. Daar gaat het niet om, Bril. Als jij te gast bent in een ander smurfshuis, moet je je naar hun regels smurfen. Ook al ben je het daarmee niet eens. Maar ik wilde ze alleen maar laten profiteren van mijn superieure kennis. Dat is mogelijk, Brilly. Maar wanneer je je gedrag niet verandert, wil geen smurf in het dorpje nog hebben als gast. Nou, ik ga wel in mijn eentje in het bos wonen en daar zullen ze mooi spijt van hebben. Deze grot lijkt me wel geschikt. Oh, sorry, ik wist niet dat de grot al bezet was. Maar geen bezwaar als ik blijf, hoop ik. Ga rustig je gang, ja, ga rustig je gang. Goed, dan doe ik maar of ik thuis ben. Ik heb het idee dat we vast wel met elkaar zullen kunnen opschieten. Ja, dat weet ik wel zeker. Stel je voor, het lef om mij eruit te gooien. Het enige wat ik wilde proberen, was hun leven te verbeteren. Ik kan zelf niet geloven dat grote smurf hun kant koos. Als ik denk aan al die keren dat ik... Waarom ben ik de enige die tegen een beetje kritiek kan? Dit is een van de ergste stormen die ik ooit heb meegemaakt. Heb je Brilsmurf gezien, Smurfin? Oh, grote smurf, Brilly is nergens te vinden in het dorp. Hij houdt zich zeker aan zijn belofte om weg te gaan. Brilly zit daar in die vreselijke storm. Smurfjes van me, we moeten met z'n allen meteen Brilly gaan zoeken. Brilsmurf! Hier zit ik koud en alleen, terwijl de andere smurfen in hun warme huizen zitten. Waarom toch? Moet ik me soms verontschuldigen? Nou ja, dat kan wel wachten tot morgen. Hè? Ik denk dat ik nu maar ga. Hij is niet bij de rivier, grote smurf. Dan gaan we naar de grotten. Kom. Grote smurf, grote smurf. Smurfsporen, volg mee. Zo te zien moet hij weer weg zijn. Kom, smurfjes van me, laten we... Paniekstorting! Hierheen, smurfen. Grote smurf, grote smurf. Hoe is het erg? Ik weet het niet. Help eens even met deze stam. Oh, grote smurf, sta alsjeblieft op. Eerst mijn excuses aan Smulsmurf. Smulsmurf, Smul. Smulsmurf. Hippe.
Hippe! Grote Smurf, iemand thuis? He, maar het hele dorp is verlaten. Bril Smurf. Hé? Mon ami, iedere Smurf in het dorp is nog jou op zoek. Oh, hallo, Brilly, waar was jij? Zeg, waar is Grote Smurf? Hij had al terug moeten zijn. Zijn ploeg ging naar de rivier en de grotten. De grotten? Oh, mijn hemel. Als ze naar de grotten gingen waar ik was, zijn ze in groot gevaar. Volg mij. De stam gaat breken. Oh, nee. Grote Smurf. Smurfin. Zijn jullie daar? Hallo? Ja, we zijn hier. Grote Smurf is gewond en het gewelf staat op instorten. We moeten ze redden. Help mee, iedereen. We krijgen die ingang nooit op tijd vrij. Ik moet een andere ingang zien te vinden. Een marmottenhol. Probeer maar. Als dit maar leidt naar de grot. Schiet op! Wat zijn er veel gangen? Ik vind nooit de goeie. Oh, wat ben je alweer, Alsjeblieft, mijn vrienden zijn in gevaar. Breng me naar ze toe. Nou goed dan, nou goed dan. Er is geen hoop meer. Brilly! Hierheen, schiet op! We moeten opschieten! Camembert, Grote en de anderen, ze zijn er geweest! Kunnen jullie niet een handje helpen in plaats van daar zo te staan niks, hè? Goh, ze zijn gered! Hoera! Hoera! Brilly, dankzij jouw snelle geest zijn we gered! Dit keer keek je eens goed door je bril, Brilly. Dank je, Smurfin. Ik ben ook zeer briljant. En wat mezelf betreft heb ik erg goed geleerd hoe het is om gast te zijn in andermans huis. Echt waar? Nu ik een echte held ben, verwacht ik ook wat meer respect wanneer ik als een geëerde gast in jullie huizen op bezoek ben, Smurfen. Verder hoop ik dat we allemaal wat geleerd hebben van deze ervaring. Laatst zei ik nog tegen Grote Smurf. Niet te geloven, ze zullen het ook nooit leren.